Snel kijken, Gert, naar de twee basiselftal. Ja, dat zouden dan twee elftal zijn die netjes in elkaar passen. Hè. Dus dan is het altijd... Over de grond en daar staat Iki vrij ernaast. Ja, ingestudeerd nummer. Maar het heeft wel gewerkt. Uitstekend. Hè. Ik was helemaal vrij en je zag hem slinks uit de schaduw sprinten. Formidabel gedaan. Tolu. Ja, zet er zich door. Daar is de kans voor Tolu. En hij trapt op Maurice. Ja. Canoes. Dat is ook goed. Prima gedaan. En El Ouadi. Links Kayembe. Toch maar eens knallen. Niet tussen de palen. Ook de tegenaanval is hij gek. Van wie veel waarnemers het een beetje vreemd vinden dat hij nog altijd niet in de kern van de nationale ploeg zit. Maar toch vier doelmannen aanwezig zijn. Hij lijkt toch de man voor de toekomst. Tolu nog eens. Maar deze is er. Oh, Maurice. Hij komt niet, Maurice. Het was een doelpunt van Tolu. Oh, Anthony Maurice. Wat doet hij? Hij slaat met de platte hand op de grond en hij beseft het natuurlijk. En Blessing denkt ook, wat gebeurt er nu? Het leek helemaal voorbij. Maurice hoefde die maar op te rapen. En de aarzeling wordt afgestraft door Tolu. 1-0, Racing Genk. Even temporiseren, dat is goed inspelen bij Kayembe. Met grote vertrouwen nu natuurlijk. Canoes, ja, goede bal hoor. Eindje buitenspel, maar hij mag wel nog aanleggen. Dat is minder. Het is een paas voor Alatje. En Alatje legt af. Oh, erover. Wel buitenspel aangegeven. Ik denk in de eerste fase. Ja. Nog terug te leggen. En dan weer een goede combinatie met een fantastische paas van El Canoes natuurlijk. Dat doorzicht dat hij had. Ja, dan moet het op de paas richting El Hadj geweest zijn. Dat schot in zijn voeten kwam. Of nog eerder denk ik. Castromontes op wandel. Bijna Nilsson. Goed de voet van Sadik. Nazare nog eens. Het is de rug van Ait El Hadj. Dat is redelijk holder de bolder. Maar wel bij de man met de goede voeten nu. Puertas. En dat scheelt nauwelijks wat. Dat is nog eens een poging van Union Cameron. Misschien wel de absolute uitblinker. Maar er waren er wel een paar bij Genk wat mij betreft. El Canoes. Tolu probeert te koppen. En daar is inderdaad het rustsignaal. Racing Genk gaat rusten met een 1-0 voorsprong. En wat mij betreft is die... Komt Kayembe tegen Rasmus kan Puertas aanspelen. Beetje veel naar de buitenkant, Puertas. Ah, La Poussin. Ja, moeilijke omstandigheden, nog een corner. Heeft hij eruit gepuurd. Niet toevallig met het hoofd. Nu aangespeeld met de voet, mooi meegenomen. Nilsson, te zacht besloten. En heeft hij nog een trap gekregen van Sadik. Burgess voorkwam dat El Ouadi zich kon vrijkappen ten koste van een corner, kort genomen. El Hadj kan het ook met links. Tolu kopt. Kon hem alleen maar richting doel sturen, niet. Maar goed, het is nu wel het beeld geworden. Genk dieper terug op de counter. Nilsson. Kayembe erbij. Ja, toch nog uithalen. Heel scherpe hoek. Als wat Lazare deed. Kort genomen de vrije trap. Rozovski kan hem eens gooien. Maurice moet komen en doet dat met twee vuisten. Galarza met een vlam. En een mooie. Oké, okay. Maurice had het wel onder controle. Het was redelijk in het midden. Het moet toch zijn, Gert, dat Amoura echt niet inzetbaar is. Nee. Anders was hij toch al lang gekomen. Ja. Beneden staat nu Teklap. Castromontes met ruimte. Henk maakt zich vrij. Castromontes. En nee. Nog de redding van der Voort, denk ik dan. Vermeden wordt in de laatste 5 minuten toegevoegde tijd. Opening van Puertas voor Castromontes. De versnelling blijft kappen. En misschien trappen. Te zacht. Een fractie eerder. Begrijpelijk dat ze er graag snel op willen, maar... Burgess... Heeft het dan... Oeh, je gooit met opzet tegen Tolu aan. Nu gaat er ook een gele... Oh, een rode kaart! Rode kaart voor Burgess. Die heeft het aangezicht viseert. Om niet te gooien. Ja. Gelijk tegen Gent. Gelijk tegen Antwerpen. Verloren. Nu bij Genk. Dat zijn dan ineens toch 3 wedstrijden dat je niet gewonnen hebt. Straks moeten we over een dipje beginnen.
En het is nu ook officieel het einde van de wedstrijd. Het laatste fluitsignaal van Laforge.